Veel dieren redden zich prima in de Limburgse natuur, zoals vossen, reeën, buizers. Er zijn ook diertjes die het veel moeilijker hebben, zoals de eikelmuis. Daarom is daar een aantal jaren terug een fokprogramma voor gestart en is dit jaar uitgeroepen tot het jaar van de eikelmuis. Hallo Emiel, hoi. Het fokprogramma van de eikelmuis. Ja. Hier staan we voor de rennen. Hè? Ja. Ik zie geen eikelmuis, maar ze zitten er wel. Ja, ze zitten er zeer zeker. Ze zijn nachtactief natuurlijk, dus op dit moment ligt het allemaal lekker te slapen. Hier in Gaiazo hebben we het fokprogramma van de eikelmuis. Ja. Het gaat allemaal heel gecontroleerd hier. We moeten allemaal genetisch goed te verantwoorden zijn. En dat betekent dat dus ook ieder jaar eikelmuizen uitgezet kunnen worden vanuit Gaiazo. Ja. Maken ze wakker nu dan? Nee, ze blijven gewoon goed slapen. Waarom is dat fokprogramma nodig? Dat is nodig omdat die eikelmuis, die een paar jaar geleden was die eigenlijk bijna uitgestorven in Nederland. Ja. Een van de meest bedreigde zoogdiertjes in Nederland is het. En het was gewoon nodig omdat je moet ervoor zorgen dat de aantallen er zijn. Dus die eikelmuis, als de populatie er niet meer is, ja, dan kan het zichzelf ook niet meer herstellen. Ja. Dus met dit fokprogramma zorgen wij ervoor dat die eikelmuizen er zijn en dat de populatie zichzelf weer kan ontwikkelen in het wild. Ik begrijp ook dat er nog eikelmuizen worden aangeleverd, hè, die dan ergens als verstekeling misschien binnen zijn gekomen. Ja, een eikelmuisje die vanuit België, Frankrijk meeleeft met een caravan. Ja, en die komt dan via de zoogdiervereniging bij ons binnen. Ja. Waarom kan die eikelmuis zichzelf niet redden? Is hij lui? Nee, lui is die zeker niet. Okay. Maar ieder soort die heeft zo zijn eigen karakteristieken. Die heeft zijn eigen behoeftes aan hoe een gebied eruit moet zien. En nu is het zo dat in Zuid-Limburg, waar de soort van nature voorkwam, is het leefgebied niet meer geschikt gebleken. Dat is behoorlijk laat ontdekt eigenlijk. Ja. En het leefgebied moet ook hersteld worden. Er zijn andere partijen ook heel druk mee bezig om dat voor elkaar te krijgen. Tegelijkertijd zorgen wij ervoor dat die eikelmuizen er überhaupt nog zijn. Dus samen zorgen ervoor dat die populatie zich weer herstelt. Wat ik ook wel interessant vind, hij heet eikelmuis, maar het is eigenlijk geen muis. Nee. Waarom nee. niet? Het is hetzelfde als dat een vleermuis ook geen muis is. Het is een eikelmuis. Hij lijkt wel een beetje op een muis, maar toch heeft hij weer wat anders. Hè. Denk aan die pluimstaart. Hij klimt behoorlijk veel in bomen, in struikgewas en leeft eigenlijk best weinig op de bodem. In die zin heeft hij soms wat meer het gedrag van een eekhoorn dan van een muis. Ja. Dus het is een slaapmuis, echt iets heel anders dan de gewone muizen die wij kennen. Ja. We zijn bij Limburghuis en dat is ons educatief centrum waarin wij graag juist de aandacht willen leggen op de bijzondere natuur in Zuid-Limburg. Specifieker nog de projecten waar we als Gaiazo aan bijdragen, waaronder dus de eikelmuis. En hoe lang duurt het dan als ze eenmaal gefokt hebben dat ze kunnen worden uitgezet? Welk tijdspad zit daartussen? Nou, ze moeten, nadat die eikelmuizen bij ons geboren zijn, moeten ze even een paar maanden opgroeien. Het is een knaagdier. Knaagdieren ontwikkelen zich toch best snel. En uiteindelijk, zodra ze zelfstandig zijn, oud genoeg zijn en sterk en gezond genoeg zijn, dan zetten we ze uit. En wat wij doen is in die nestkast waar ze in slapen, even dichtplakken, in het veld aan de boom hangen en s'avonds gaat die open en dan mogen ze hun eigen gang gaan. Ja, ik begrijp, ze gaan niet kilometers struinen, hè? Ze hebben maar een beperkt leefgebiedje. Nee, dat klopt. Er is recent een zenderonderzoek gedaan door de zoogdiervereniging. En wat zij hebben achterhaald met dat onderzoek is dat die dieren een natuurlijk leefgebied hebben van ongeveer 2 hectare. Dus kilometers struinen doen ze niet. Maar moet je nagaan, voor zo'n klein eikelmuisje is dat toch best wel een oppervlakte. Ze maken dus toch wel wat metertjes, die schuwe eikelmuizen. Dat doen ze onder meer op de Bemelerberg. Daar gaan we zo naartoe.